Hoi Spankijkers, vandaag staan we bij de Sugar Sweet Company om een taartenworkshop te volgen. En wij hebben er heel veel zin in, dus laten we van start gaan. Hoe heet u en wat gaan we vandaag van u leren? Hoi, ik ben Marijke van Sugar Sweet Company en we gaan vandaag een spanktaart maken. Handen zijn gewassen, dus we kunnen aan de slag. We gaan deze biscuit 3 keer doorsnijden met een taartzaag. Deze leggen we weer op de top. Het voelt wel een beetje sponsig aan. Ja, dat is ook wel een van de kenmerken van biscuit. Dat het gewoon heel luchtig is. Je kunt het vanzelfsprekend ook altijd met cake doen. Maar dan wordt het wel extra machtig. Er gaat sowieso dadelijk 2 lagen vulling in. De volgende laag gaan we insmeren met botercrème. Mocht jij zo doen, pak ik even een spateltje daarvoor. Het is een botercrème en die maak ik altijd met een mix. Dat mix je met water en vervolgens door de roomboter heen. Het voordeel daarvan is dat het niet per se in de koelkast hoeft. Het ruimt bijna van de rand af, moet het eraf? Dat kan, maar het was niet noodzakelijk geweest. Wat gaan we nu doen? We gaan de fondant kneden en vervolgens uitrollen. Wie heeft de grootste spierballen? Ik denk ik. Nou, dat zullen we zien. Leg hem er maar op. Dan mag jij gaan rollen met deze roller. Die roller is best zwaar. En wat is de kunst om hem zo dun mogelijk te krijgen? Lang rollen. Rol hem er maar op. Helemaal. Een klein stukje, dat je hem op kunt tillen. Zo. Ja. Taart leg het eronder. Leg hem maar naar beneden. Klein stukje overlapt daar, rechts en links. Hartstikke goed. Rol hem er maar af. Nou, wauw. Kind kan de rest doen. Je moet het wel netjes doen, hè? Even in kleur verven. Dus daarvoor doen we even handschoenen aan. Ja. Alsjeblieft. En dan Edwin krijgt wat meer om hem zwart te maken en als het goed is wordt dat een beetje grijs. Oké. En dat kneed je er doorheen zoals je dat ook net soepel hebt gekneed. En dan kunnen we zo sterretjes, stipjes gaan uitsteken. Maar misschien is het verstandigst om eerst jullie geweldige spanglogo uit te gaan knippen. Dan haal je hier het plasticje erachteruit. Mag je deze weer in een beetje eetbare lijm insmeren aan de achterkant. Gewoon zo gelijkmatig mogelijk. En dan mag die dadelijk het midden van de taart. We gaan nou verder versieren met die uitstekertjes. Dus je houdt hem gewoon hier vast, je duwt hem erin, wrijft hem los en dan kun je hem er zo uitduwen. Zo, ziet er goed uit. Ziet er super uit. Ja. Het is bijna zon om op te eten. Blij met het resultaat?
Zeker. Super. Ja, hartstikke goed. Wil jij nog meer of wil je ook net zo'n mooie taart maken? Meld je dan aan via de website en maak net zo'n mooie taart als ons. En mooier lukt het sowieso niet. Bijna net zo mooi. Waarschijnlijk heb jij jouw zomercollectie al in de kast hangen. Een mooi t-shirtje en een korte broek. Maar ben jij er eigenlijk wel van bewust in welke omstandigheden dat is gemaakt en van welk katoen? Ik ben de jongeren op gaan zoeken en ik heb ze hun mening gevraagd. Wat vinden jullie van kinderarbeid of volwassenen die werken onder slechte omstandigheden? Ja, ik vind dat zelf eigenlijk heel erg slecht, want ja, ze moeten keihard werken en wij kunnen dat hier gewoon kopen, weet je wel. En ze krijgen gewoon weinig loon, dus eigenlijk vind ik dat gewoon nergens op slaan. Ja, dat vind ik heel erg. En niemand verdient het om weinig geld te krijgen voor hetzelfde werk. Ja, niet leuk voor die mensen natuurlijk, maar het moet toch gebeuren. Dus. Ik vind dat iedereen eerlijke kansen mag krijgen. We geven zoveel geld uit aan kleding, we kunnen best wel iets meer uitgeven. Gewoon dat mensen normaal iets kunnen kopen. Ik vind dat kinderen beloond moeten worden voor het harde werk. En als dat zo zie je op televisie, dan krijgen ze heel weinig betaald voor het werk wat ze eigenlijk doen. Shoppen jullie bewust en denken jullie na in welke omstandigheden het gemaakt zou kunnen zijn? Nee, eigenlijk niet. Ja, ik moet zeggen, ik ook heel soms wel een keer op laat. Ik zou heel graag zeggen dat ik dat doe, maar helaas doe ik dat niet. Nou, eigenlijk niet. Daar denk ik eigenlijk niet bij na. Toevallig net zag ik bij de H&M hing een poster over omstandigheden van werknemers, dat ze daar wel mee bezig zijn. Toen dacht ik wel, nou, het is wel goed dat ze daar mee bezig zijn. Als iets leuk is, dan koop ik het. Alleen, ja, als ik erachter ben gekomen dat het gewoon door kinderarbeid is gemaakt, dan ga ik het zelf gewoon niet kopen. Ik denk er niet zo heel veel bij na, maar ik weet het wel. Dus dat is best wel erg eigenlijk. De mensen die achter de naaimachine zitten, waarvan 85% vrouw, werken 70 tot 80 uur per week. Dat is bijna het dubbele van een fulltime baan hier. In de fabrieken van de kledingindustrie krijgt men het loon waarvan ze amper kunnen leven. Sinds 2006 zijn er plusminus 1200 medewerkers in een textielfabriek omgekomen tijdens of op het werk. Veel kledingarbeiders houden minder dan €1 per dag over om te kunnen eten. Waar denken jullie dat jullie kleding vandaan komt? Ik denk het meeste uit China. Want dat zie ik ook op de labels staan. Turkije of China of zo? Ja, allemaal uit het oosten, bij China en Taiwan en Korea en zo. China, denk ik. Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik kijk wel eens op het prijskaartje en dan staat er vaak Bangladesh of China of dat soort landen, zeg maar. India, Sri Lanka. Wat vinden jullie belangrijker, de spotgoedkope prijs van kleding of wie het heeft gemaakt in welke omstandigheden? Ja, dat is een goede vraag. Ja, ik heb er eigenlijk nog nooit nagedacht over die omstandigheden. Dus dan toch wel de prijs. Ja, wie het heeft gemaakt. Kijk wel in het etiketje, maar dan weet je nog niet precies wat. Als ik voor mezelf kijk, dan de goedkope kleren, maar voor de mensen natuurlijk wel wie het gemaakt is. Zo eerder denk je dan dure kleren uit. Dan die landen kopen, dan hele goedkope kleren, denk ik. Jeetje. Oh, ja. Nou, op dit moment hoe goedkoop het eigenlijk is. Die mensen kunnen gewoon niet verdienen en of het nou goedkoop is of duur is, dat maakt me eigenlijk niet zoveel uit. Ja, het maakt in principe wel uit, maar ja, ik vind het wel belangrijker dat die mensen een beetje goed kunnen verdienen en dat het eerlijker gaat. Nou, ik zou willen zeggen dat ik er wel naar uitkijk, maar eigenlijk niet zoveel. Ik kijk meer naar goedkope prijzen. Ja, een beetje zo'n afweging ertussen, zeg maar. Wel een beetje goedkoop houden, maar toch wel ja, betere omstandigheden voor de mensen, denk ik. Ja, combinatie van eigenlijk, want je wil toch niet superveel betalen. Ik moet wel eerlijk zijn. Ik ga geen €20 uitgeven voor iets wat ik voor €9 ergens anders kan kopen. Maar eigenlijk moet het niet kunnen dat ik daardoor kleding koop die door mensen wordt gemaakt die eigenlijk veel te weinig verdienen. Jullie hebben het kunnen zien. Iedereen is het er eigenlijk wel een beetje over eens dat prijs belangrijker is dan de werkomstandigheden van de arbeiders. Het is vervelend, maar ja, het is ver van ons vandaan en we doen er niet zoveel aan. Ik kan je wel zeggen dat je nog even kan kijken naar de merken die zijn aangesloten bij de Fair Wear Foundation. Zij houden zich
Heel netjes zijn de regels en arbeiders leven en werken in een hele fijne werkomgeving. Hey, hallo. Jullie zullen wel denken, 2 nieuwe gezichten. Nou, ik ben Lizzie. Ik ben Claire en wij nemen jullie mee met de kroegtocht. Nou Claire, ik weet niet wat jij ervan vindt, maar ik vind het een beetje saai, zo jij? Ja, ik ook. Laten we er wat aan gaan veranderen. Ja, laten we dat maar gaan doen. Nou, dit is al een stuk beter, vind je ook niet? Ja. Heb je al eerder meegedaan aan de kroegtocht? Ja, vorig jaar ook. Welke vond je het leukste? Dit jaar. En welke kroeg vind je het leukste dat er meedoet? Bubbels. En waarom vind je Bubbels het leukste? Leukste muziek. Vind je aan de koets niks aan? Jawel, maar dan komen wij zo in het weekend ook al vaak genoeg en hier niet. Okay. En heb je al veel kroegen gehad? Allemaal. Doen jullie niet mee aan de kroegentocht vandaag? Omdat ik vanavond weer het dorp in ga. Dus. Ja, maar de meeste mensen die beginnen nu en dan eindigen ze vanavond pas. Ja, maar dat gaat me een beetje te ver. Vind je dat een beetje te... Ja, ja. Op het leven, laat het leven, je omarmen. En daarna gaan we nog lekker alle kroegen af. Doei! Yeah. Kut, ik durf gewoon echt niet. Waarom de fuck zitten wij hier? Oh my fucking god, met daar zo fucking Oké, dat gaat. Dit gaat niet. Hallo Spankijkers, ook deze maand weer een Trui Before You Die. En ik weet niet waarom we hier zijn beland, maar ik heb er zin in. Welke pakken we? Ik ben meestal voor rechts, maar... Ja, oké, doe maar. Ja. Of, nee, rechts hè? Ja. Ja. Nou, daar gaat hij hè. Altijd al eens in de schoenen van een crimineel willen staan, zonder de gebeten hond te zijn. Oh my god. En je voor jouw daden de gevangenis in moet. De kans dat je vandaag gepakt wordt zit er echter dik in. Ook al verrichten jullie vandaag misschien een goede daad waar de politie nog iets aan kan hebben. Vandaag krijgen jullie bij Try Before You Die de mogelijkheid om een politiehondentraining te volgen bij PHV de Verdediger. Oh my god! Nee! Nee, ik ben bang voor honden! Ik kan wel janken, echt kan wel janken. Dit. Nee! Nou, we gaan het doen toch? Ja. Ik wil niet. Goedenavond Theo.
Hoi. Goedenavond Theo. Jurgen. Hoi. Welkom op de Verdediger Venray. Hier worden honden getraind en we zullen zometeen enkele spectaculaire oefeningen laten zien. Waarna jullie zelf ook deel van uit mogen maken. Het zijn allemaal betrouwbare honden, zeer sociale honden. Je hoeft er niet bang voor te zijn, ze doen alles op commando. En dan kunnen jullie zo meteen kennis maken met de overige leden. Ja? Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, fresh shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, let that stage light go and shine on down. Got that vibe. Nee, het was een onwijs vette kick. Vond ik echt super tof en ik meen het echt. Ik vond het doodeng, maar het geeft wel echt een kick. Ja, dat vond ik eigenlijk ook wel. Het was echt iets wat ik nog nooit zou doen en wat ik nog nooit heb gedaan. Maar nu ik het heb gedaan, vind ik het wel echt heel vet. En ik heb zeker respect voor de mensen hier. Want het is echt iets, ja. Ja, het is een nachtmerrie voor velen, hè? Maar wel echt tof. Ja, vond ik ook. Dus ik zeg dat dit geslaagd is of niet? Zeker wel.